Die 30 jaar die is zo snel gaan, dat is eigenlijk onvoorstelbaar hoe snel die hier gaan. En als je er ook bezig bent, dan heb je eigenlijk soms geen besef meer van de tijd hoe snel het gaat. Maar niet meer als 30 jaar directeur was te hebben van Raadsma IJzerhandel gaat Hubert Raadsma per 1 juli met pensioen. Tijd om met hem weer om te zien op de 30 jaar die het nevens hemzelf omvlijn binnen. Je moet er lef hebben, maar je moet er wel echt maar bij de benen op groen staan blijven. Dat is heel belangrijk, dat je net al die hele mooie dingen zorgen en denken van, oh, dat maak ik direct achterom. Je moet er rustig over nadenken en dan mag je de goede zet doen. En die goede zetten hebben Hubert en Sjaak met eigen middelen altijd dwaan in. Ze rijden Raadsma uit naar Greenslaan, de Flevopolder en in Dokkum wordt een nieuw haardkantoor bouwd. De waardering voor haar meewerkers die het dat mogelijk maken hebben, is dan ook groot. Maar jouw eigen meesten dit opbouwen, dat is heel speciaal. Want wij een nieuwe vestiging openen, ben wij man en macht, met al die meewerkers ben we bezig om het van elkaar te krijgen. En dan, ja, dat is meer het wijgevoel, het familiebedrijf natuurlijk. Het wijgevoel dat dan heel mooi werkt. En ook voor de nieuwe meesten die dan in een nieuwe vestiging komen, echt direct zien lid van, oh ja, nou, ze doet al je mijn waar. En dat is heel belangrijk, denk ik. Alleen nog ben je niks natuurlijk. Hubert stappen dus per 1 juli. Broers Jack bleef voor eerst nog om bij het bedrijf en maakt de zaak verder klaar voor de 8e generatie. Twee zonen van Jack zullen op termijn de boel helemaal overnemen. Hubert en ik altijd zijn, de ben maar het zelf willen. Het is net geen moeten. Het is geen, want als ben ding het moet gebeuren, ja, dan wordt het niks. Ze zijn van jongs, ze wonen hierin opgegroeid, ze vonden het mooi, ze vonden het prachtig. Ze hadden verleerd, ze hadden hun opleiding in die. Ze hadden hier daar een boetenloon omstapt. Ze weten wat het te keer is in de wereld. En ik denk dat dat het belangrijkste is en dan groeit het vanzelf. En dat wij het vertrouwen net in gewoon hier, dan hielden we dat naar dingen. Met een eigen app en nevens de ondernemers snelle levertijden liet het Raadsma er klaar voor de toekomst. Op blijven zij denken aan bedachtzame innovatie. En de laatste jaren hebben we natuurlijk heel veel ontwikkelingen gezien op het gebied van automatisering en logistiek. Dat is wel eens lastig, maar je moet er wel precies je voor rond te blijven. Maar je moet echt niet te ver voorop rennen, want dan ren je de kans dat je dingen misschien te betiet doggen. En daarin zal nog meer gebeuren, denk ik. Dat je een nieuwe bouwwijze, meer fabrieksmatig denk, een klein beetje. Ja, dat vereist direct een hoger ompak van leveringen naar klanten daar. Het just in time leveren, het in bakken onleveren op de bouwplaats of in de fabriek waar het gebouwd wordt. Dus dat zijn wel verhoringen die op het moment spelen. Na meer dan 30 jaar neemt Hubert afscheid en gaat Sjaak nog even terug. Dat zal voor beiden wen wezen, al had Hubert genoeg plan. Een grote zwarte gat komt eraan. Nou, vanaf 1 juli dan ben ik net meer actief hier elke dag. Maar ik zit nog in het dagelijks bestuur van onze inkoopclub Ivana. En dat vind ik wel heel leuk om de aankomende jaar nog daarbij blutsend te wezen. En ik heb nog wat bestuursfuncties. En ik hoop dat wij wat mooie reizen met je kennen in de toekomst. En ik wil misschien nog wel iets studeren. Studeren, wat dan? Ja, je bent nooit te oud om te leren. Nee, dat is niet het. Maar daarboven ik actief blijven. Nou, misschien kunstgeschiedenis. Dus dat lijkt het mij wel een hele mooie uitdaging.